Alex, gefeliciteerd. Hoe voelt dit? Ja, nou ja, uiteindelijk aan het einde van de wedstrijd voelt het natuurlijk fantastisch. Als je 1-0 achterkomt, nou ja, spreek het weer gewoon net zoals geloof ik 8 keer dit seizoen dat we 1-0 achterkomen. En niet echt goed beginnen aan de wedstrijd en uiteindelijk toch met de 3 punten in handen staan. Ja, voelt het natuurlijk fantastisch. Ja, dat is wel tekenend dit seizoen, de veerkracht die jullie hebben. Ja, zeker weten. We laten zien in de tweede helft dat we een hoger baltempo gaan spelen. En dat we Twente eigenlijk constant onder druk houden. En uiteindelijk ook resulteert dat in de 2-1 die we maken. En eigenlijk moeten we het nog 3-1 maken. Maar ja, ik ben blij met deze 3 punten. Zeker naar dinsdag naar Heerenveen toe. En voor de play-offs natuurlijk is dit een opsteker. Ja, je staat nu zelfs heel even 7e. Oh, dat is lekker. Ja, Vitesse is nog niet afgelopen zeker. Ja, dat is het. Nou ja, lekker om heel even 7e te staan. Wie weet buigt Sparta het nog om, maar ik denk het niet. Maar nou ja, dit geeft gewoon vertrouwen voor dinsdag. En we gaan in principe dinsdag vol vertrouwen naar Heerenveen toe. Ligt eraan wat zij vandaag doen natuurlijk. En anders ga je misschien wel met 3 punten voorsprong daarheen. Wat vond je van de sfeer vandaag? Heb je de berichten deze week nog meegekregen dat de kaartverkoop zo goed verliep? Ja, nee, afgelopen 3 thuiswedstrijden natuurlijk fantastisch. Ik ben heel blij dat de mensen vertrouwen hebben blijven houden in ADO om toch te blijven komen naar het stadion. Ondanks dat we 2 thuiswedstrijden tegen NAC heel ongelukkig rood hebben gekregen. En uiteindelijk gewoon de reststand van het wedstrijd gewoon heel hard gevochten hebben als team zijnde. En ja, het publiek heeft geen mooie wedstrijd gezien. Tegen AZ hebben we gewoon tegen een ploeg gespeeld die gewoon een stuk beter als ons was. En de credits voor AZ. En ja, daar, op dat niveau zijn we gewoon nog niet. En daarom ben ik blij dat de mensen gewoon vertrouwen zijn blijven houden. En vandaag hebben ze een fantastische wedstrijd gezien.